In het noordoosten van Italië vinden we het hele grote wijngebied Soave en Valpolicella. Bij veel mensen wel bekend. Het ligt grofweg tussen het Gardameer aan de westzijde en de stad Verona aan de oostzijde. Wat minder bekend is een klein wijngebied wat eigenlijk een beetje opgeslokt wordt door dat grote Valpolicella gebied. Het gebiedje Gambellara en Colibrici. Laat daar nou dit huis vandaan komen, Dalmasso. Colibrici is de appellatie voor de rode wijnen uit de streek. Maar we gaan het in dit geval even hebben over de appellatie voor de witte wijnen. Gambellara, een heel klein gebiedje waarbij de druif die regeert de Garganica druif is. Garganica wordt in Soave veel gebruikt. Daar wordt hij geblend bijvoorbeeld met Turbiana of Chardonnay. En in Gambellara staat hij als 100% aangeplant. Garganica heeft als kenmerken dat het mooi wit fruit geeft, heel floraal is en altijd lichtvoetige, bloemige wijnen geeft. Zalig bij een licht vis of pasta gerecht, maar ook heel goed als aperitief te gebruiken. In dit geval de Cafiscule van Dalmasso. Cafiscule is een van de oudste wijngaarden waar het domein zijn beschikking over heeft. Een hele oude stok, wat dus de Garganica net even wat meer diepgang en diepte geeft. Mooi mineraal, wat strakkere stijl, maar heel mooi die floraliteit. Je ruikt de stenigheid er bijna doorheen. Het is bijna crispy en elegant in de neus. In de mond, mooi wit fruit, lichte frisse zuren en een behoorlijke diepgang. Echt een wijn die je zich prima zo laat genieten, maar die ook verrassend goed bij een breed scala aan gerechten mee kan. Geniet ervan.